In de maanden april, mei en juni waren in Friesland haast 800 huizen verkocht. Dat is 4% minder dan in het eerste kwartaal. Samen had het de oren het zien hier nog net west. Minder bezichtigingen, gewoon heel rustig. Geen transacties, weinig transacties. Dus er werd nog wel wat verkocht, maar echt, zeker in Friesland natuurlijk een stuk minder. Minijs voor Kees Muurling en Aukje Staphorstjes, die het voor de saffelste keer met de makelaar om tafel zitten. Haar huis onder kletste lenen in Drachten stiert zo'n 2008 te keep. In dat jaar verhuizen ze naar de Zuidwestveert. Ja, dubbele lessen is zeker vervelend. Dat zet je leven ook een beetje op slot. Hè? Dan, we hebben nou een waar ik word wat van. Maar ja, dat gebeurt allemaal even net. We wachten tot dit huis verkocht is. En dan krijgen we meer levensruimte, wat financieel op meer ruimte. En het is allemaal even afwachten. Het had zo'n €34.000 aan extra wenlessen kosten. 2 keer zakken in prijs, een paar keer hier op een huis, alles is bezocht. Uit cijfers toch blijken dat de kans op verkoop van een wenning die zo lang te koop zit, maar 3% is. Dat maakt het er net makkelijker op. Elke keer dat de makelaar dan belt, zei we gaan bezichting, gaan we steeds van ja, nou zou het wel wezen kennen, nou gaat het aan. En we hadden ik al een keer gehad, toen wie het verkocht en dacht, oh, dit is mooi. En ja, dan op het laatste moment konden ze de cent net krijgen en dat is wel een heel teleurstelling, zo simpel is het, ja. Alle hoop is nou vestigen op de legere oerdrachtsbelasting die het kabinet verleden weken aankondigen. Dat scheelt op een huis van 2 ton €8.000. De Friese makelaars hebben het door deze maatregel nou al drukker gekregen. We zien gewoon in Friesland, maar ik landelijk zien, toename van het aantal bezichtigingen. De eerste transacties daarom binnen al sluiten. Puur om het feit dat het aantrekkelijker worden is, de drempel verlegen is en de beweging in de merken die er al.